Waterrecreatie in Limburg, ja, is een eigenlijk vrij onderbelicht deel van de Nederlandse watersportgebieden. Ik denk eigenlijk ook omdat het altijd met name het grootste wateroppervlakte in Limburg pas in het verleden ontstaan is als gevolg van grindwinning. Met een enorm potentieel. Ook met watersport minnende Duitse buren hebben we hier natuurlijk een enorm gebied liggen wat pas de afgelopen jaren nu langzaam begint op te bloeien. Na 2005 met name de provincie zich steeds meer in dat proces begon te mengen en ook het besef had dat wij als Limburgers weer trots moeten kunnen zijn op dat water wat we hebben. Sinds die tijd is er ook gewoon veel gebeurd. Als watersportverbond hebben we daar enorm snel op ingesprongen door met verenigingen gezamenlijke programma's te maken, te investeren en opleiden en ook dit soort evenementen jongeren vooral toeleiden naar het water toe. Optimist on Tour is eigenlijk een hele laagdrempelige manier om kinderen kennis te laten maken met watersport. Kinderen kunnen gratis deelnemen aan Optimist on Tour en op die manier willen we ook echt de watersport voor iedereen toegankelijk maken. Het is heel leuk om op het water te zijn en ja, vanaf de andere kant zeg maar, te zien waar je woont en het mooie van Limburg te ervaren. Ik heb gezeild, ik heb gekanoed en ik heb gesubt. Ik vond het leuk, ik zou het zeker opnieuw doen. Ja, voor wat betreft de watersportrecreatie in Limburg heb je eigenlijk van actief tot passief kun je hier van het water genieten. Actief moet je denken aan wakeboard en waterskibanen. Passief lekker op het terrasje zitten met een drankje, wijntje, biertje. En ja, de beste tussenweg van toch op het water passief min of meer recreëren is het huren van een sloep. De provincie heeft dit potentieel van het Limburgse vaargebied ook ontdekt en gezien en stimuleert ondernemers enorm om dat potentieel ook los te maken. Bijvoorbeeld met Wijnhuis Thorn hebben we een arrangement waarbij je over de Maas met een rondvaartboot naar Thorn gaat, daar een fantastische wijnproeverij hebt en weer terugkomt om vervolgens binnen Olderhof weer af te sluiten. Ik denk met name de grootste winst nog te halen is aan de kant, waarbij eigenlijk ook die oriëntatie van de ondernemers en het publiek aan de kant veel meer naar het water gericht zou kunnen gaan worden. En je moet het eigenlijk zien als een sneeuwbal die steeds groter wordt of een olievlek op het water.